Welkom bij Nerdcultuur. Vandaag gaan we het hebben over de nieuwe DreamWorks animatiefilm The Wild Robot. The Wild Robot is blijkbaar gebaseerd op een kinderboek en krijgt met deze animatiefilm nu dus echt heel veel hype om zich heen. Want ik zag recensies voorbij komen die dit niet alleen de beste DreamWorks film tot nu toe noemden, maar misschien dus ook wel de beste film van het jaar. Ik weet nog niet of ik hem persoonlijk zo ver kan krijgen, maar ik denk sowieso dat het inderdaad wel één van de beste films van het jaar is en een van de beste DreamWorks films tot nu toe. En al helemaal als je ziet wat voor budget deze film heeft vergeleken een aantal van de andere animatiefilms die we in de afgelopen jaren gehad hebben, hebben ze echt heel erg indrukwekkend werk geleverd. Want visueel voelt het wel een beetje alsof ze geleerd hebben van wat ze hebben neergezet met Puss in Boots 2, zeg maar. En deze heeft dus ook wel qua visuele stijl best wel wat daarvan weg. Alleen misschien zelfs meer dan de Puss in Boots film voelt deze film echt super kleurrijk aan. En je krijgt dus ook best wel veel verschillende omgevingen gebaseerd op de tijd van het jaar. Want het verhaal van The Wild Robot is redelijk simpel. Want we volgen dus een robot die per ongeluk in de wildernis terecht is gekomen. En die daar dus wakker wordt en gelijk op zoek gaat naar een missie. Want het is eigenlijk een soort van verzorgingsrobot die gewoon je thuis moet helpen, zeg maar. Maar in het bos is die dus op zoek naar een andere opdrachtgever, ondanks dat er dus niet echt mensen in de buurt zijn. En op een gegeven moment gaat er dus iets mis in de wildernis en vindt onze robot dus een eitje, maar is ze erbij wanneer dat eitje uitkomt. En het kuikentje wat daar dus uitkomt, die denkt dat de robot haar moeder is. En het is de band tussen dat kuikentje, terwijl die opgroeit naar een vogel, en de robot die wel echt het hart van deze film zijn. Ik hoorde dus al van tevoren dat het een emotionele film was, maar halverwege had ik zoiets van ja, het valt nog mee. Maar toen kwamen er dus een aantal momenten voorbij waarin ik ook echt gewoon bijna een traantje moest laten. Het is sowieso een film die echt vol zit met kippenvel momentjes, die gewoon heel mooi geschreven en in elkaar gezet is. Dit is echt wel een verhaal waar lang over is nagedacht. En ik weet dus ook niet of alle details die voorbij komen in deze film ook per se in het kinderboek zaten. Maar als dat dus wel zo is, dan heb je waarschijnlijk ook wel gewoon het geluk dat het gebaseerd is op een van de beste kinderboeken die je kan voorstellen. Maar zelfs dan, de manier waarop DreamWorks het tot leven heeft gebracht en je echt het gevoel geeft dat je je dus begeeft in die wildernis, is toch wel gewoon een stukje magie van animatie. En ik denk wel gewoon dat de hele audiovisuele presentatie hetgeen is wat je waarschijnlijk het meeste gaat meenemen uit deze film. Want het verhaal is wel gewoon sterk, maar het is tegelijk ook wel redelijk simpel. Maar het is dus vooral de manier waarop het gepresenteerd wordt, ondersteund door die prachtige beelden, prachtige muziek en geweldig stemwerk, wat The Wild Robot gewoon echt een speciale film maakt. Want we hebben dus in de hoofdrollen Lupita Nyong'o als de stem van Roz, de robot. En je hebt Pedro Pascal erbij als de vos die haar helpt. Maar het is dus vooral Brightbill die we zien opgroeien van een kuikentje naar een volwassen vogel. Die gewoon zijn trektocht kan maken, zeg maar. Die wel echt gewoon de film draagt uiteindelijk. Maar het feit dat het verhaal gewoon zo sterk verteld werd, dat ik eigenlijk halverwege al zoiets had van als de film nu eindigt, ben ik al tevreden. Dat zegt ook wel genoeg. Maar gelukkig kwam er dus nog wel best wel wat aan in die tweede helft. En zoals ik al zei, uiteindelijk volgt het verhaal wel gewoon bepaalde storybeats die je waarschijnlijk bekend voorkomen. Maar het feit dat de film je het gevoel kan geven dat je niet per se weet welke richting het opgaat, dat is ook al een prestatie. En er zit ook gewoon een goede dosis humor in die ook gewoon voor volwassenen leuk is. Dit is niet zo'n film die alleen zijn humor probeert neer te zetten voor dat jongere publiek. Sterker nog, ik denk dat kinderen deze film wel gaan waarderen, maar dat het juist meer de wat meer volwassen mensen, de ouders zijn die deze film echt volledig waarderen voor alles wat het te bieden heeft. Dus ja, wat mij betreft kan je de hype rond The Wild Robot zeker geloven en is het inderdaad gewoon een van de betere animatiefilms die we in een lange tijd gehad hebben. En eentje die je dus ook zwaar emotioneel weet te raken. Dus ik laat hem nog eventjes op me inzinken, maar ik denk dat de kans wel groot is dat deze film dus ook hoog in mijn top 10 films van het jaarlijstje gaat eindigen. Dus ja, wat mij betreft is The Wild Robot zeker het checken waard, ook gewoon in de bioscoop. En laat me dan vooral weten wat jij van de film vindt wanneer je hem ook gezien hebt. Bedankt voor het kijken naar mijn review in ieder geval. En subscribe ook op dit kanaal om op de hoogte gehouden te worden van alles wat gaande is in nerdcultuur.